Welkom bij het programma Gewest Friesland, waarin we zien alle reportages die het in Friesland maken binnen in het programma Van Gewest tot Gewest. Zat dat uitstuurd wat tussen 1964 en 2004. De man die het van Friesland de meeste reportages maken had is Johan van der Zee. Daar zitten we bij aan tafel. Maar wat we nou zien is dat de interviews toch oren meesken dienen worden. Dit interview we dienen toch Wil de Jong? Ja, dat klopt. Dat weer de collega in Gelderland. Oh. En nou, ik kon net ook. Nou, daar is de regie wel. Ja, waar die dan de regie in de studio. Oh, zo, ja. Had het uitgestuurd was. Dat weer een periode dat ik... dat deed ik de regie. Want het wie in 1987, dus dat is de Prins Willem al maken. Ja, dus de regen moest je voor. Nee, maar de Gelderse collega. De Gelderse collega. En de Gelderse collega die komt in een reportage over een olieramp op het Wad. Ja. En, dat wie in die tijd weer dat echt nice, hè? Ja, zeker. Ja. Want dit weer dus bij de Vogelpits. Ik ga een aantal keren bij de Vogelhelling in Oerterp hebben filmen. Maar zo nu dan kwamen er olieslachtoffers. Ja. En dat was altijd heel spectaculair. En vooral de Vogelpits, maar die fantastische mensen die daar binnen, dat moest je niet zien. Ja, maar het werd er nice. Het werd nice. Ja, zeker. Ja, maar die hebben die een dag in nice. Wat zei je? Die hebben die een dag in nice. Nou, we proberen een ambitie nice te doen. Oké. Ja. Nou, we beginnen dat nice in 1987 mei. Het slachtoffer van de olie op het water. En dat is een vogel. De vierboot uit Ameland bracht de afgelopen week 's avonds niet alleen langlaufers mee terug naar het Friese vasteland, maar ook dozen vol vogels, slachtoffers van een mysterieuze olievlek op de Waddenzee. Zo worden ze binnengebracht, ja. Onder de olie. Het is vreselijk, hè? Onder de olie. Het is een en al olie. Hoeveel van die vogels hebt u nu? Nu alleen olieslachtoffers, dan zijn er 450 zo ongeveer. De vogels die op Ameland, Terschelling en Vlieland worden gevonden, gaan naar het vogelopvangcentrum van de familie Visser in Ezumazeil. Bij binnenkomst worden ze behandeld met medicijnen. En de eerste dagen worden ook medicijnen door het voer van de uitgehongerde vogels gemengd. Na een dag of 3, 4, dan merken wij aan de vogels dat het genezingsproces begonnen is. En dan beginnen ze ontzettend veel te eten. En als ze dan een week geweest zijn, dan begint de was. Maar het is niet zo dat die buitenkant het belangrijkste is. Het is de binnenkant die eerst genezen moet. Wanneer ze gewassen zijn, krijgen de vogels een injectie tegen longontsteking.
Want hun natuurlijke vetlaag is ook aangetast. Hun verenpak is lek en eigenlijk moeten ze nog een poosje in een bassin kunnen rondzwemmen. Maar zo'n vogelzwembad is er niet. Daar hebben we tot nu toe nooit de financiën voor gehad. We zijn altijd wel druk bezig, maar het is tot nu toe niet gelukt. En dat moet erbij, dat hoort erbij, want die gewassen vogels die moeten in dat zwembad vast 1 keer per dag. En dan gaan ze zich poetsen en dan begint die vetklier weer te werken en dan beginnen ze zichzelf weer in te vetten. Het is een familiebedrijf, want ja, mijn man die was een echte natuurliefhebber en ik heb zelf die kwaal. Hè, dus het is automatisch gaat het op de kinderen over. Hè. Hoeveel kinderen? Maar die horen niet anders. Hoeveel kinderen? 9 kinderen. En die doen allemaal mee? 2 zonen en 7 dochters. En als het moet, ja, dan staan ze allemaal paraat. Olie op de Waddenzee is altijd een hele grote ramp voor alles wat leeft in de Waddenzee. Natuurlijk vooral voor die vogels, want daar merk je het eerste aan. Wat er verder nog volgt, zeehonden, vissen, al het kleinere materiaal in de Waddenzee, dat weten we nu nog niet. Het gekke van deze hele olieramp is dat hij pas gemerkt is dat er wat aan de hand was toen we de slachtoffers zagen. Hè? Toen de vogels dood op de Waddeneilanden aanspoelden en onder de olie. Toen pas realiseerde men zich, er moet dus ergens iets gebeurd zijn. Toen was niet bekend waar het vandaan kwam, wat er was. Er was geen melding of niks geweest. Het is nog steeds niet bekend, nu ruim een week na dato. En er wordt zelfs gevreesd van dat het helemaal niet te weten komen. Toen we deze allemaal binnen hadden, toen hebben wij gezegd, als we de helft er vandoor haalden, die het wel overleefden, dan zijn wij tevreden. Is dat nou niet triest? Je doet alle mogelijke moeite. En... Het is heel erg triest, het is heel erg verdrietig. Want dit had niet gehoeven. Dit is ja, een menselijke fout. Of wat het precies, hoe ik dat moet noemen, weet ik ook niet. Maar dit is overbodig. Hè? Als de mensen een beetje beter met de natuur omsprongen, dan gebeurde zoiets niet. We zien in die reportage van jongetje zo'n 80 vogels, olieslachtoffers. Maar we zien ook Anke Woudstra en we zien ook Gaatske. Hè? Ja. Gaatske, die hier eigenlijk populair van worden is. Ja, dit zeker. soort programma's. Ja. En de hele familie. Ja. De zusters en de binnenpeerstoon. Ja. Maar ik had er letterlijk nog een aantal keren West. Echt het moment dat zij daar wij moesten. Ja. Hier zitten ze nog in Arnhem. Ja. En daar moesten ze door wij. En daar hadden ze griezelig protesteerd, maar dat had net geholpen. Maar ze zijn nu weer op een prachtig plak. Ja. Kon je de meesten in het land duidelijk maken wat voor goed werk als ze dat heel die binnen? Ja, klopt wel. Ja, klopt wel. Ja. Ze kwamen eigenlijk net alleen bij u, dus ze zitten in alle programma's. Ja, heel leuk. Ja, goed. We gaan naar jongetje 74 en dan praten we vanzelfs over het streekplan Friesland. Ja. Hè? De nota werken, de nota wonen, de nota recreëren. En dan uiteindelijk dat naar je streekplan. Dus weer een geweldige discussie. In deze reportage liet je hem zien hoe die joen gaan. Hè? Hoe die joen gaan, dat je met elkaar discussiëren hoe het verder moest in Friesland. Daar heb je echt belangstelling voor van mensen. Daar heb je belangstelling voor. Ja, heel vreemd. Dat zou er nog niet meer wezen. Nee, maar ook in deze gemeente. Want de gemeente West-Stellingwerf, daar heb je zelfs... Er zijn heel veel dorpen, dus daar heb je een coördinator die maar mee kan praten over de Lietse dorpenproblematiek. Wat we echt dingen hadden, dat is net meer te zien, maar we hebben nog live in Jout hebben we een elektronische camera, zodat we dat doen nemen. En wij dienen alles op film.
hebben we live uitgestuurd. En heb ik commissaris Riepstra nog live interviewd. En door dat interview klaar weer, toen zei hij... Nou, ik zal mijn familie op de hoogte brengen van het feit dat u mij hier dingen gevraagd hebt. Ik zei, ja, maar het is al uitgestuurd. Dus, Nee, dat is wel ja, maar dat is nou net te zeer, want die dingen waren net bij net bewaren. Nee, de live dingen waren net bewaren. Maar wat wel bewaren is, dat je even naar hoe het gaat over de nota wonen. Discussievragen, nummer 23. De nota wonen zegt dat tweede woningen in de bebouwde kom zoveel mogelijk moeten worden geweerd. Kunt u aangeven waarom u het daarmee wel of niet eens bent? Mooi dan, Paul. Ben er nog mensen die het hier in eerste instantie iets van zeggen wel? Maar ik bedoel, als je dus nu ziet dat een dorp... Ik bedoel, totaal de vernieling ingaan. Bijvoorbeeld, stel je voor dat hier nu in het dorp, hè, dus bijvoorbeeld zo midden in je doorgang, dat er een aantal woningen dus tot verval zouden raken. Die je dus wel, hè, dat als het dan als tweede woning zou gaan, dat het er netjes uit zou zien. We hebben de nota wonen, die u gezien hebt, vertaald in een inspraakkrant. Daar discussievragen aan toegevoegd en die toegestuurd aan alle verenigingen. Bovendien hebben we in mei informatieavonden gehouden. We hebben informatiemateriaal verstrekt. We hebben een dia-serie gemaakt. En we hebben in de regio een aantal mensen die groepen behulpzaam kunnen zijn bij het organiseren van de inspraak in de eigen plaats. De inspraakkrant die aan alle inspraakgroepen is toegestuurd en die dus door alle insprekers van deze groepen wordt gebruikt, die is opgehangen aan de nota wonen van de Provinciaal Planologische Dienst. De vragen in deze inspraakkrant zijn zeer suggestief. De inhoud van de krant op zichzelf is naar mijn mening, en naar onze mening zou ik zeggen, is die tendentieus. In het algemeen zijn de vragen zodanig dat men, wanneer men niet heel erg goed oplet, men automatisch ja zegt en dan niet overziet wat de consequenties van dit ja zijn. Het is een bijzonder gevaarlijke krant, naar onze mening. Ja, het alternatief gaat er dus om dat er nog naast het plan van de projectgroep heeft gemaakt nog een ander plan zou moeten zijn. Nou, ik vind in de eerste plaats dat de mensen in Friesland heel wel in staat zijn om zelf met andere ideeën en andere plannen te komen. Dat blijkt ook al uit de reacties die binnenkomen. Men is het op veel punten helemaal niet eens met de nota wonen. Maar daar komt nog bij dat wij niet in staat zijn om een alternatief te maken. Maar al waren we dat dan wel, dan zouden we een zeer partijdige opstelling krijgen. Want dan zou naast het plan van de projectgroep zou er een plan van ons komen. En dan zouden we inspraak moeten organiseren over die beide plannen. Dan zit je onmiddellijk in een partijdige positie. En wij hebben heel nadrukkelijk gekozen voor een onafhankelijke, onpartijdige opstelling bij de organisatie van deze inspraak. Het is zo dat de nota wonen is dus een eerste stap op weg naar het streekplan toe. Er staat dus eigenlijk nog niets vast. Dat is ook de reden waarom we deze inspraak op touw gezet hebben. Dat kan dus nu tijdens de voorbereiding van het streekplan nog zijn invloed hebben. En dat zal het hopelijk ook hebben. Het is zo dat de inspraakresultaten die door de mensen geleverd worden, die worden rechtstreeks naar de bestuurders toegezonden. En die zullen daarover moeten beslissen wat ze wel en wat ze niet willen doen. Dan is het zo dat zo'n nota wonen waar volgens u dan nogal wat een concentratiegedachte in zit, die zou omgebogen kunnen worden nog wel in een meer spreidingsgedachte. Alleen
Daar is natuurlijk een grens. Je kan niet alles doen. Je kan niet een totale spreiding kun je in Friesland ook niet meer bereiken. Want dan kom je gewoon met onmogelijkheden te zitten. Je bent als planoloog natuurlijk ook beperkt in datgene wat wel en wat niet kan. De mensen hebben nog steeds gelukkig een vrije woonplaatskeuze. Dus wat je kan doen is omstandigheden gunstig of minder gunstig maken op zijn hoogst. En dan maar hopen dat de mensen die omstandigheden dan volgen en dat het dan gaat in de richting die je denkt. Je hebt hier ook praktisch geen seniorkinderen, hè? Die heb je alleen maar in de stad, in de grote dorpen. Ja, dat is waar. Die kinderen die zijn allemaal nou ja, gewoon normaal en die kunnen lekker spelen met zand en modder. De bevolking heeft in de laatste 20 jaar ongeveer 40% bedragen in deze dorpen. Verder is er het probleem van de huisvesting. Dat bestaat uit 2 componenten, zou je kunnen zeggen. Aan de ene kant het bestaande woningbestand, dat in belangrijke mate verouderd is. Veel woningen zijn voor 1945 gebouwd. Aan de tweede kant is het feit dat er eigenlijk de laatste 20 jaar geen nieuwbouw in deze dorpen heeft plaatsgevonden. Verder hebben we te maken met het verdwijnen van een aantal voorzieningen uit deze dorpen. In Nijlamer zijn alle winkels verdwenen. In Olderlamer is er nog 1 overgebleven, maar ik heb begrepen dat die ook binnenkort gaat verdwijnen. Verder is in Nijlamer het café verdwenen, al geruime tijd geleden. Maar onlangs is ook in Olderlamer het café verdwenen. En iedereen voelt, geloof ik, op dit ogenblik reeds aan de lijve wat het betekent voor het verenigingsleven in deze dorpen. En verder is de school in Nijlamer ook al lange tijd verdwenen. In Olderlamer is die er nog, maar zoals iedereen weet is het een bedreigde school. Dat betekent dat die ieder jaar kan ophouden te bestaan. En tenslotte is een belangrijk probleem in deze beide dorpen de verkeerssituatie. Grote aantallen mensen in deze dorpen beoordelen de verkeerssituatie, met name voor de kinderen die naar school moeten, als gevaarlijk tot zeer gevaarlijk. Die 74, de nota wonen, hult soort belangstelling van mensen. Belangstelling van mensen is nogal in een grut als er iets komt wat ze denken dat hinderlijk is. Wiemoen of JSF, vleertuigen. Maar doen we men echt beginnen met wat er in de eigen omgeving barren zoeken. Ja. Ik bang, dacht ik, benauwd een beetje. Een beetje wel, maar vooral echt van, nou we willen er maar kunnen zien en we gaan het beste voor. Ja. Maar we hadden misschien al een goed nation en toen hebben we besloten dat er te volle mensen in de eerste kant van de provincie waren en die moesten dan maar naar de westkant en dat is niks voor. Nee, dat ging je wel betekenen. Dat ging je wel betekenen. Ja. Goed. Dat we de nota wonen, dat we een reportage in van Gewest dat Gewest, dat we ze na een week in het programma van Gewest Friesland.